weten, maar ik kom je perspectief verbreden. Ik kom het geven met mijn hebben en mijn houden. Kom ik verlengen wat je van dingen eigenlijk wel voelt. Maar stap je dan, dichter bij de bron. DIRK, ja, ik spreek het hier. Ik ben een bom, ik ben de shit. En dat weet jij van verre af. Ook dat ik fluister, dat ik schreeuw van de daken. En dat ik met transformatie kom met de Spirit of Love Movement. Dat is liefde, maar dat niet alleen, het is ook een deconstructie. Want het maakt dingen kapot, ja, dat is leuk en een brutaal plaatje ervan. Dat ik dingen kapot maak, dat ik dingen kapot maak, dat ik dingen kapot maak, dat ik dingen kapot maak. Dus, ga er dan nog verder dan, hey. Ga er dan nog verder dan, hey. Ga er dan nog verder dan, yeah, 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 yeah. Yeah, hey, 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 hey. Tuurlijk ben ik bom, tuurlijk ben ik dom, tuurlijk ben ik domme jongen zat. Want ik hou niet van dat je zat in de laan zat. En dat je nog steeds niet weten kan wat er aan de hand is. En dat je niet door de hoofdmedia nieuwskanalen heen kijkt. Dat je niet kijkt wat er aan de hand is. Je bent een domme jongen, maar ik doe niet aan oordelen, ik laat je zijn. Ik doe het aan oordelen, ik laat je zijn. Want jij bent de mijne, eindreflectie, eindconclusie is jij en ik gelijk zijn. In ieder geval van dezelfde bron en ik van deze kant van de spiegel kijk. En kijk wat ik hier naar kijk, ja, tuurlijk ben ik de bom, ben ik de shit, ik ben een don. DIRK, ja, ecstatic, met transformatie, spirit of love movement. En liefde is niet alleen lief, maar ook deconstructie. Het maakt dingen kapot. Maak dingen kapot. Kom er dichtbij, want ik maak je kapot. Ja, met liefde maak je kapot. Haal je uit elkaar, wedergeboorte op jou gericht. Wedergeboorte op jou gericht. Ja, een wedergeboorte op jou gericht is een wedergeboorte op jou gericht. Hey. Ik ben de bom, ik ben de don, ik ben de shit. Ik ben fantastisch, dat ik flow, dat ik weet. En dat je nog steeds in dezelfde puberklas zit. Dat je niet groeit, jammer van je. Dat je nu in angst zit in deze periode shit. Jammer van je. Deze periode niet gebruikt om een perspectief te verbreden van wat er aan de hand is. Achter de kaders speelt en achter de lijntjes speelt. Het is de cult die met ons. Het is de cult die we neerbrengen. Het is de cult die we neerbrengen. Het is de cult die we neerbrengen, hey. Spirit of love. Ja. Voor sommigen van jullie is dit een introductie. Ontken kennis met mij, maak kennis met mij op het schoolplein. Maar ik schaf het schoolplein af, want ik zag de Schooling the World video. En het is klaar met die plannen van mensen die denken in niet genoeg voor iedereen. Het is een transformatie die we op gang brengen. Het zijn de broeders, zie je mijn vleugels, ze zijn aan het groeien. Ze zijn aan het groeien, waarmee ben je aan het bemoeien? Of ik me wel op het juiste pad bevind. Want ik bevind me op het juiste pad dat ik vind en gevonden heb en mij vindt. En ik weerkaats wie jij bent, dan kan zijn fantastisch dat ik ben en ben in de flow. Jij komt niet zo van die dingen, ben je dope, ben je flow, ben je dope. Dit is Friese shit, dit is Fries, dit is Nederlandstalig, dit is Europese shit. Jij denkt niet van mij te weten of niet van mij te kunnen winnen. Nee, dat kan je ook niet, want je staat al met 10 zinnen en 10 meter achter. Ik kijk naar voren, ben een strateeg en filosoof. Dat ik dingen zo in het oog hou en verder kan kijken wat er dan te brain is. Want je brain is een beetje in de war als je pandemie shit gelooft. Mediapandemie, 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 mediapandemie. Het is mediapandemie, het is een mediapandemie, het is een een mediapandemie, Het is een mediapandemie, jij bent in paniek. Dat betekent dat je ogen niet open hebt op wat er aan de hand is. Een moment voor nu om jou te spreken en te leren zien in deze streken. Dat je weet wat er gaande is, dat je weet wie je spreekt. DIRK, ja, ecstatic for the spirit of love movement. Dus ik breng de love movement, want ik kom in beweging en kom in beweging. Dit zijn sterke baars, ik ben sterk en ik voor je kop als je inraamt. Ik zeg nog deze hiphop, maar ik kan het dan beschreppen. Want ik hou niet van die dingen, maar ik zei het wel. Oh shit, waarom word ik boos? Ik word boos omdat ik nog steeds geloof in wat de cult je voorliet. Zoveel leugens, ey. Ik ben
boos omdat je nog steeds gelooft in wat de cult je voorligt. Ik ben boos, ik ben zo boos dat je nog steeds gelooft in wat de cult je voorligt. Hoofdmedia is in handen van mensen die het niet doop met ons voor hebben. Dezelfde mensen die dit En dit is de vrijheid. Dit zijn vrijheidspioniers, dit zijn vrijheidsdagen. Dit zijn vrijheidsdagen. Ey, ey, ey. Wat weet je van vrijheid? Wat weet je van Wereldoorlog 1 en Wereldoorlog 2? Wie daarachter zat en naar dezelfde fantasten dus beide kanten zaten te financieren. Dat zijn geen dope dingen. Al die miljoenen dopen, maakt ze geen reet uit. Het maakt mij mijn reet uit, ey. Foto met mijn reet. Dat vind je dan dope, ey. Weet je dat het bleek, ey. Dat je weet, ey. Dat je weet wat ik spreek, dat je weet wat er in deze dagen aan de hand is. Ik ben flow en fantastisch en herhaal dat in tactische woorden. Je wilt wel horen van de koren dat je mag. Tuurlijk mag je om dat planten, dat ook doen met een beetje vergif. Maar niet mijn stijl, niet mijn stijl, niet mijn stijl. Hey. Ik geef je een waarschuwing en transformatie mee. Ik geef je een boekje mee, hey. Het is, verander en weet wat is. Blijheid en blijdschap, van binnen en naar buiten, want ik doe dit voor de broeders. Van binnen en naar buiten, want ik doe dit voor de zusters. Van binnen en naar buiten, want je hoort nu dan te luisteren. Van binnen en naar buiten, want ik doe dit voor de broeders. Van binnen en naar buiten, want ik doe dit voor de zusters. Van binnen en naar buiten, want je hoort nu te luisteren. Je hoort nu te luisteren, Out of Shadows. Zoek documentaires op, ey. David Wilcock, yeah. Zoek die man eens op, ey. Wijsheid het nu, ey. Bekijk die bloggers, ey. Spirit of Love, hoor het eens. Bekijk eens wat we delen, bekijk eens wat we bedelen. Kijk eens wat we zeggen, kijk eens hoe trots we zijn. Kijk eens hoe blij we zijn, ey. Niks dat ons klein krijgt, ey. Alles dat ons groter brengt, ey. Alles dat ons groter brengt, yeah. Alles wat ons groter brengt, ey. Jij bent een kleine man, ik ben een berg, ey. Jij bent een kleine zwetsman, ik ben een berg, ben een boom, verteel bomen, verteel bergen, maak bomen, maak natuur, groen om me heen, ik wil het zien, natuur in de ogen, natuur in mijn welzijn, aarding. Ik ben als flow, ik ben de lucht en daarom dat ik diep in de aarde in contact kom en dat ik weet en geaard en makkelijk dingen dat onthoud. Ik ben een onderzoeker, dat ik onderzoek wat aan de hand is, ey. Ken je dit? Het is buikgevoel dat ik intact heb. Buikgevoel. Ey. Beetje luider. Warmte sessie dat ik warmte geef. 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 Ik geef warmte en ik sprankel met mijn ogen, want ik hoorde van de torens en ik schreeuw het als die Babylon het horen. Omgekeerd, al die talen komen naar voren, komen het horen, ik ben wedergeboren. Blij dat ik transformeer, blij dat ik intenser word en blij dat ik blijf informeren. Want ik blijf informeren, lekker chillen aan het meren. Lekker contact maken met de heren. En de dames en de papa's en de dames en de papa's weten nu, chillend aan het meer. En de dames en de papa's en de mappes en de mammies weten nu, chillend aan het meer. En de pappies en de mammies en de chillende dames en de heren weten nu, chillend aan het meer. Ik informeer, ik transformeer, ik informeer, ik transformeer, ik informeer, ik transformeer. En de pappies en de mammies en de heren en de dames weten nu, chillend aan het meer. En de pappies en de mammies en de weten nu, chillend aan het meer. Ik informeer, ik transformeer.
Ik word intenser elke dag, ik word intenser elke stap. Ik word intenser met wat ik laag, ik word intenser. Ik ben intens, ik ben een intens mens. Ik ben een intens mens, ik ben een geweldig mens. Ik hou ontzettend veel van mezelf, oneindig veel van mezelf. Ik spin mezelf helemaal de bom en altijd fantastisch. Tuurlijk dat ik blijf balanceren, maar dat ik het vond. En hoop dat je dit kunt nazeggen. Check mijn rug, ik loop rechtop, ja. Ik transformeer mezelf, geen boeiend uitmaken wat ze van me vinden. Of dat ik niet overal de dominantste mag zijn, ey. Maar ik ben erbij, vriendelijke hond. Ik transformeer jou erbij, ik geef om de bij. En daarom met die 5, hey, dat ik op mag pletten. Want ik geef wel om de mens en niet die mens die niet weet en niet denkt dat de afterfisher intelligent achter ons aan zit. Voor mensen die niet in vertrouwen leven. Voor mensen die niet in vertrouwen leven, maar leven en weten naar beesten. Het is je geweten voor de transformatie. Chillend aan het meer, dat je weet, chillend aan het meer. Chillend aan het meer, factor takloos. Here we go with the flow, so you know, here we go. Cause I got the ship, go on the stairs. Cause it's on the stairs, some communication with the stars. Cause they're communicating with yes they like about us, yes they care about us. What are they saying? I'm receiving a message, actually I'm reading it. Still I am believing it. Cause it's saying, yes we have to give a yes to the starship. It's neutralizing all this 5. Hey, it's neutralizing all this 5. Hey, it's neutralizing this 5. Hey, say, yeah, you are a human being, so then give your permission for this starship. You are a human being, say yes, give permission for this starship. Hey. Neutralize this 5, ay, neutralize this 5, ay, neutralize this 5, ay, neutralize this 5, hey. Yes okay, yes I'm okay, yes I'm alright, yes I'm giving cause I'm caring and I'm sharing, yeah. Yes I'm sharing cause I'm sharing the information, yeah. This is music for the brothers and the sisters, yeah. This is spirit of love with every move I move around. Yes, I freestyle, ay. This is some skill we develop, ay. Yes, we share how we do it, yeah, ay. Yes, we perform live, yeah, we rock it with the band, ay. Yeah, spirit of love. De laatste chappa. Jullie hebben mij niet gezien. Jullie denken iets van mij te kunnen weten, maar weten niks van mij. Elke brei aangebreid is mij. Je weet dat ik sta voor het licht en dat ik alle kanten van de diamant bekeken heb. De aarde voel, de pijn van de aarde voel en weet wat ik op doel. Verandering en transformatie. Ik ben en je weet dat ik om je geef. Je weet dat als je bij mij staat, dat je bent getransformeerd en dat je weer opnieuw leeft. En anders dat je reïncarneert en dan pas weer leeft, ey. Ze komen terug in mijn leven, ey. Ze komen terug in mijn leven, ey. Ze komen terug in mijn leven, ey. En je binnenwereld is je buitenwereld, man. Ey, ze komen terug in mijn leven, ey. Ze komen terug in mijn leven. En mijn binnenwereld is mijn buitenwereld, ey. En mijn binnenwereld is mijn buitenwereld, yeah. Keer op keer kom je voor de les dat de buitenwereld een reflectie is van wat je van binnen voelt, dat je van binnen weet dat je kan transformeren. Doe je wel eens aan meditatie of liggen in het gras of liggen in de zon of liggen dat je geeft om de zoveel dieren die hier rondzweven en die ons in ons realisatie blijven. Hoe ver we kijken, ja, het komt bij me terug, ja, het komt bij me terug. Ja, het komt bij me terug en je binnenwereld is je buitenwereld. En je buitenwereld is je binnenwereld, ey. Ze komen bij me terug, ja, het komt bij me terug.
te precies ben, dat ik conceptueel denken ken. Want ik ben de man, Superman en voel me soms Spider-Man. Met de powers die ik onthuld heb. Yes, Nintendo, met de intenties die ik neerzet. En dat ik neerzet wat te zien is en hoe dit veranderd is. En dat ik weet dat ik geef dat jij nog steeds niet leeft. Omdat je nog steeds in een klein zakje zit en ik je een sok geef. Net als de gast die een sok geeft en dat hij dan weer vrij is. Dat ik vrij ben, ik ben vrij. Het was zo mooi om zo eens af te ronden. Bedankt voor het kijken. Shout-out naar alle beats van deze zijn gemaakt door Factor Takloos. Als je Soundcloud opzoekt kun je de beats ook vinden. Peace, peace, peace. Spirit of Rap Movement. Love, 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 love. Love is niet alleen liefde, dat je weet. We zijn geen soesies. Spirit of Rap Movement. Hey, hey. We're brave people, we're brave people, yo. You better knuckle up, you better get your knowledge what's going on. You better behave this correct of what's happening. You better behave correct of what the light seeds need, y'all. Night seeds. Activate, activate, activate. Ja, activeren, activeren. This behaven, man. Veranderen, veranderen. Maar 1,5 meter, kapjes allemaal. Proep, man. Proep, proep, proep. En nog een bericht. Heel belangrijk is dat we hoe dan ook verenigd blijven als mensen bij elkaar. Als mensen zijn we eenmaal verenigd, blijf verenigd. Wat de een of de ander zijn mening ook is, weet dat wij de burgers hebben te doen, man. De burgers zijn de power, wij zijn de kracht, wij zijn unlimited, unlimited. Wij zijn de power, man. Wij zijn de fucking power, wij zijn de kracht. Als je niet weet, kom een keer met mij op gesprek, of luister naar mijn teksten, of luister naar mijn broeders van de Spirit of Love Movement en de sisters. Dan weet je, what's up, man. Ook aan jou de vraag om te kijken naar de passieve opstand en daarin je ding te doen, wijsheid te verspreiden, weten what's up, weten dat de ware bevrijding van wat hier gaande is op de loer ligt, die vlak bij ons is en dat we het kunnen bemachtigen en dat andere mensen die dit allemaal beheren het meer dan ook makkelijker kunnen doen. Dat medicijnen, natuurlijke dingen die werkelijk waren dezelfde mensen weghalen. Dus what's up, man, er wordt met ons gespeeld. Alles wat je ziet, wat je doet, zijn sociale experimenten die met je worden gedaan. Oké, hou je ervan uit, hou je ervan uit. Ja toch, ik zeg je daarom, een passieve opstand, net als Gandhi. Ja, voor het zout, monopolisme naar de zee, 60.000 mensen, hier ook wijd verspreid. Ja, de 100ste aap. Eenmaal als we op 5%, wat dan ook, van de mensen zitten die weten, dan gaat iedereen het leren, iedereen het weten. Daar zijn we mee bezig. Daarom zijn de leiders nodig. Daarom wordt voor jou gevraagd om je als een leider op te stellen. En de kennis, a.k.a. licht, te verspreiden. Iets moois van te maken. In het paradijs hier met elkaar te belanden. What's up, what's up? Oogje openen, openen, openen. Ja toch, blijf af van die dingen die je in een sleur brengen. Man, onafhankelijk van alles, van spullen, van middelen, vrij, ontspannen, geest en mind. We are one, man. We zijn allemaal één. En we kijken vanuit een ander perspectief wat hier gaande is. Stap over verschillen van uiterlijk. We zijn gelijk, man. Als burgers met elkaar doen we het. Ik hou van je. Ik hou van je, man. Vrede, liefde. Ik hou van je zuster. Ik hou van je broeder. Ja man, Spirit of Love Movement is een project aan het opstarten. Spirit of Love Movement, waarin jij je track kan opsturen. Maakt niet uit als je ambient of chill doet, dansmuziek of zingen. Alles is welkom en kom het brengen, kom het delen. We gaan met elkaar een mooie Spirit of Love Movement uitgave creëren. Yeah man, peace out. Contact met mij is simpel 48dirk@outlook.com. Zie je later. Pam. Aangename reïncarnatie van de beste rappers. Voeren in mijn naam overal dat ik verstaanbaar ben, dat ik rap wat ik ken. En ik verder ben dan de woorden die je zegt. Man, even freestyle. Ik maak een beetje freestyle hier en dat ik ben, dat ik verzin. Hoe ik shit again, dat ik gong op de gong van de rondonde, dat ik daar nog ben. En ze stier, stonde, verronde, paard in de ronde, ronde, rotonde. Opgaan de zonde, de zin, de zegen, zegening, zegening, afweging, wegening. Verder wagen naar de dagen, dat we verder kwamen dan daken die
Teleurstellend bleek het te zijn nadat het water was gevallen over de huizen van de straten. De straten maken de kunst van de daken. De daken vormen een pilaar voor vormige slangen die aan sidders vastzitten aan je been waar je geklijfd bent. Blijf maar vast, kleef me liever vrij, ontbind mij, buig mij vrij. Ik wil mezelf zijn. Liefde verspreiden waar ik ook ben. Afrem, stilstaan. Ben wat ik instem. Blijf freestyle. Dit muziek.